Je groeit op in een onzichtelijke vraat van rjucht is rjucht en krom is krom. Krijg je van huis uit een set weerde mooi wat je net omheen kennen. Maar gaandeweg verroert die vraat en zelf verroor je mooi. Antwoorden, zo docht blikken, binnen aan de tijd onderhevig en voldoog opeens net meer. Je moet er zelf nooit denken over het hoe en wat van het leven. De vraag is, hoe redden wij ons mooi wat we mooi krijgen en het leven ons brengt? Hoe maak je weer keuzes? Wat is daarbij uw kompas en wat houdt u daarbij op koers? De periode worden verklaard, punt. De bewezen verklaarde periode van de diefstal van stroom is verkort van 22 november 2007 tot en met 23 november 2009. Een hele soort zuggen hem als advocaat van het duivel, zonder te jaren maar Wim Anker de verdediging van Robert M. op hem nomen het. 4000 haatbrieven stuurden ze de man. Want de heeste beam moesten ze hem ophangen. Aanhalingstekens, groot aantal. Hennenplanten en schuine of delen daarvan aanhalingstekens sluiten aanwezig zijn geweest. Punt, nieuwe linia. Tjalling van der Goort, strafadvocaat en partner bij advocatenkantoor Anker en Anker, zei dat het hem net rekkert en dat het hem helemaal net onder twijfel brengt, wat er nog wel aan een goede kant staat. Het ziendeel is jij er vier. Als het even terugvraagt is, komt er achter dat de advocaat van der Goort in wijs net zo volle verschilt met de persoon Tjalling van der Goort. Ze staan voor dezelfde dingen. Dus hij is er niet minder van geworden. De enorme inbreuken die we de oude jaren zien op de rechten van verdachten, kan je zeggen, ja, dat zou er omdat de verdachten bijstaat als advocaat. Maar ik vind het fundamenteel net goed. En dat vind ik als privépersoon. De ontaasting van de privacy, daar maak ik me hele grote zwaar over. Dat vind ik als advocaat, maar dat vind ik als privépersoon. Ik omdat ik er als privépersoon maar te krijgen heb. En zo zijn er meer voorbeelden. Dus ik denk dat er net niet zo'n groot verschil zit, althans in morele zin net, tussen de advocaat van de Goort en de privépersoon van de Goort. Je wist nooit verschoord als je ergens vast is te pleiten, zeg maar. Daar staan die zelf praten, die is een ding van Tjalling, wat zit je nou? Nee. We hebben oppraat bij McDonald's Jereveen, want hij had vanmorgen een rechtszaak in Assen en dan kunnen we in een auto wel praten. Daarna, als het mooi zit, waarom naar Ljout, eten op een zaak en nog wat dingen aanronden en dan let er misschien het wetter nog even op. Want naast zijn werk en gezin is Silas zijn grote passie. Dacht ik. Ja. Stap maar in. We moeten maar gauw heen, want hoe laat is de zaak? 10 uur begint het en ten ook het hier van Jon, dus Oké. kijk. Hij moet even op een stut, want we moesten jij weer op. Daar hebben we chauffeur voor, hè? Oké. Dat zoals je krijgt van ik moet al even op een woorden passen, maar maar heel vaak op die woorden passen. In het algemeen in dit vak moet je ook rustig op je woorden passen. Waarom? Nou, als je het hebt over de situatie in de rechtszaal, dan hebben wij maar één belang en dat is het belang van onze cliënt. Maar wij hebben er ook een belang bij en dat is vaak ook net in het belang van onze cliënt om pak een beetje een onjouwer of een slachtoffer te schofferen. En zeker in zaken die heel gevoelig liggen, ren je toch vaak op aaien. Je moet aan de ene kant de vol inklatsen om de belangen van je cliënt te behartigen. Aan de andere kant moet je woorden goed kiezen. Dus ja, je moet er wel op je woorden. Je kan net zomaar wat erop en razen. Het Aroen is stiert volop in de skiwerper als de man die opkomt voor de belangen en rechten van Robert M. in een van de grootste zedenzaken die in Nederland spelen. Is dat voor jou een mooie zaak, die Robert M-zaak? Want je krijgt zo'n soort ellende hoe je hem hebt. Ja, wat is mooi, hè? Wat is de definitie van mooi? Als advocaat vind ik een mooie zaak een uitdagende zaak. In die zin is het een mooie zaak, omdat je natuurlijk wel uitdaging in zit. Dus de cliënt die je met zien al achter het haast de hele bevolking om hem heen krijgen, ken niks goed van, is op voorhand al veroordeeld. Om dan als advocaat op te treden, ja, daar zit wel een vorm van uitdaging in. En dat je dan heel zo door je heen krijgt en dat ik op het persoonlijke letsen wordt, dat wij dus persoonlijk ongesprutsen worden. Ja, leuk is oors, maar het jet er blijkbaar bij. Maar dat maakt de uitdaging natuurlijk wel groter. Ja, maar dus zet je zelf net een twijfel in zo'n zaak. Nou, ik kan me voorstellen dat je soms met jezelf in conflict komt. Want door wist een hele soort feit. Door wist ik dat dingen gewoon
gebeurd binnen. Daar was soms misschien kortsmisselijk van als dat wist. Dat je dan maar jezelf in conflict komt. Dat zou kennen, alleen dat ken net als je heel rechtlijnig bent en heel zwart-wit. Namelijk, dat maak je in het wijs in dit vak. Namelijk, ik heb er niet in belang, maar eerst klep me op show naar het belang van de verdachte, van mijn cliënt. Dat is het belang. En alle andere belangen die tellen net. Dat is net het belang. Het is net van die slachtoffers, daar worst ook geen rekening mee houden. Nou ja, geen rekening mee houden is wat oors, maar daar kom ik net voor op. Dus ik heb geen belang om daar hele vervelende dingen over te zeggen. Als dat net in het belang van onze cliënt is. Maar aan de andere kant, op het moment dat mijn cliënt zegt, ja, ik heb het net in. En die tjogen die zei wel dit, maar het is net zo. Dan is het mijn taak om dat slachtoffer, althans dat vermeende slachtoffer, die onjouwer, om die toch onder de loep te lezen. En dus ik mogelijk vervelende dingen daarover te zeggen. Namelijk dat het misschien net geloofwaardig is. Maar op het moment dat je heel rechtlijnig bent en zeggen van, wat ik al zei, maar eerst klep hem op zorgen naar dat belang. Ja, dan is er niks moeilijks om, want dan kan ik een heel soort witten, maar dan is dat het belang en dan heb ik daar geen moeite mee. Maar ik is er altijd vol in. Ik kan me voorstellen, als je witte, als die bijvoorbeeld zijn hebt van ja, ik heb het wel dingen, maar ik wil gewoon dat zo die best van mijn dorst. Dat je dan denkt, misschien even een tandje lager, omdat je het wel rechtvaardig vindt dat hij toch 2 draaien hier de bakje. Ja, nee, dat is net zo. Nee, dat maakt het voor mij helemaal geen verschil. En dat zou ik geen verschil maken met voor een orenadvocaat die strafzaken doet, want dan ken je het net van. Je maakt het er altijd vol voor in en dat maakt het geen verschil wat je witte. Of je het wel of net die in had, dat is misschien voor het boetenwacht wel eens moeilijk te begrijpen, maar zo werkt het wel. Ik kan net zeggen van nou ja, ik vind eigenlijk dat die officier wel gelijk had, dus ik doe mijn best maar wat minder. Nee, dat ken het. Okay. Dus in die zin is het een soort het spel, wat er spelen wordt. Ja, een heel serieus spel dus. Het is een rol. Het is een rol die ja. En die rol die moet je heel serieus uitoefenen. En het gaat ook om hele serieuze zaken. Maar je hebt daar een bepaalde rol. Je staat daar net als stelling van de koop, maar je staat daar als advocaat. En laten we de zaak Robert M. maar eens weer even pakken. Ik wil dat het hele ernstige feit van de verdacht wordt. Ik heb beelden zien. Dat ga ik net in de koude klein zetten. Daar word je net heel blij van. En daar heb je emotie bij. Dat look je aan. Aan de andere kant, dat moet je ook weer uitskekelen. Want ik heb een cliënt. En die cliënt is nog maar verdachte. Die cliënt die moet bijstaan hebben, daar moet je vol voor gaan. Dus het feit dat je feiten niet ernstig vindt, maakt het wat mij betreft net dat je de bijstaan net 100% dwang kennen. En als je het net 100% dwang kennen, maak je het net dwang. Vandaar, ja, misschien is dat een knop die je even omzetten moet. En die kan ik dan uitzetten. Maar oorsprong kan ik net dwang. 4000 hate-mails lees ik ergens. 4000? Ja. Dat is een hele bevolking. Ja, dat is wel een soort. Al je per mail. Haast al je per mail. Heeft u dit altijd wel? Dat is een moeilijke vraag. Ik weet dat mijn mem wel zijn had. Dat doe ik een jaar of 12 treetje weer dat ik al zei dat ik graag advocaat wilde worden. Dat stiert mijzelf eerlijk gezegd net zo bij. Het is uiteindelijk wel zo geworden. Ik heb rechten gestudeerd en onder een van de rechtenstudie heb ik moest eerst nog een militaire dienst doen. Maar daarna ben ik inderdaad in de advocatuur beland. Dus het is blijkbaar in het onderbewuste wel een doel geweest. En ik heb er geen spijt van. Maar om nou te zeggen van dit heb ik altijd won. Ja, niet meer uit van wol, maar ik heb mezelf net heugen. Ben je vaker in Asten? Ja. Ja, het is soms een periode dat je het heel vaak bent en soms wel een periode wat minder. Het is nog wel even een schoffeling dat ik geweest ben. Maar mijn cliënt had in deze zaak een schikking getroffen met die op mijn ministerie in Jelling. Ik hoorde de zaak ook keerpje, dat je het zou kennen. Toch een werkstraf te verrichten van Jon te Hoorn. Nou, het er onvaart. Daar wien ik op zich wel blij mee. Maar wat toch nou blijkt dat er slim ziek is. En dat is ik toch een arts versteld. En die dokter had zijn, hij kan die werkstraf net verrichten. Dan zou ik als officier zeggen van, nou, hij kan er niet ontwant. Dan leert we het er maar bij. Nee, het is officier en daar kan ik me dan wel over opwinnen. Dat is misschien nou weer dat rechtvaardigingsgevoel. Die zei, hij moet maar voorkomen. Nou ja, dan luidt het hele zaak weer hier. Want dan kan het dus weer eens dat de rechters uit van die vind Jon te Hoorn te min. Ik lees meer op of ik lees zelfs een gevangenisstraf op. Hij ken ik op een orenwijze zaak oud dan. Dus het is net een makkelijke zaak. Nee. Goed, tot zo. Nou, wat is een goed leven? Een goed leven is een leven zonder zorgen. Maar dat is een leven dat net bestiert. Maar dan zo meer mogelijk zorgen. Ik vind dat je
zo vol mogelijk relaxed in het leven staan moeten. Nou, dat is voor een pad denk ik een karaktereigenschap, een persoonlijkheid. Als ik naar mezelf zorg, vind ik dat ik dat ha. Ik zit lekker in mijn vel en ik heb net een soort zwargen. En die enige zwargen die op dat moment ha binnen van nou komt mijn pleidooi op dit ou kan mijn band op dit en squalen maar eens dit, want dan is het haasje repje. Maar dat ben natuurlijk zwaar gevaneerd. En de familie en vrienden en bekenden binnen over het algemeen al goed zong. Dus op dit moment is dit het leven, dat ik het eigenlijk wel voorstel. Daar hoef ik net achterom. Maar het is natuurlijk wel zo dat het leven natuurlijk net vanzelf komt. Hè. Je hebt natuurlijk daar wel bijvoorbeeld een goede opvoeding van haar maken. Je hebt een goede vriendenkring je om je heen. Je maakt een studie die in haar om dit vak überhaupt te oefenen. En je maakt in het werk natuurlijk een goedje best dan. Dus het komt net onwaaien. Maar het is nou ik net zo dat ik daar nou zo verschorende van plat lezen om het te bereiken. Ook in deze kwestie gaat advocaat van de Goort er weer vol in. Dit doogt net en dat is net op een rechtmatige manier in de oorklacht te lonen komen. Ten aanzien van feit 3, je komt het niet zo vaak meer tegen, maar er staat een verkeerde plaatsnaam staat er in het te last te leggen. Want het gaat om Ter Aard en het gaat niet om Oosterwolde. En in elk geval in Nederland staat er dan nog wel eens wel achter, maar dat vind ik veel te ruim, want dan weten we helemaal niet meer waar we het over hebben. Kort en goed, dat betekent dat ik voor dat feit ook subsidiair vrijspraak bepleit. Nou kun je twisten van ja, die 600 tot 800 landen, slaat het nou op Oosterwolde of slaat het nou op Ter Aard? De cliënt zegt vandaag het is Ter Aard. Voor zover u zegt van ja, maar je hebt bij de politie wat anders gezegd, dan merk ik op dat dat een verklaring is in strijd met de SALDUS-regeling. Hij is niet gewezen op zijn recht om een advocaat te consulteren. Daar is rechtspraak over u bekend. Dat betekent dat je die verklaring moet wegpoetsen. En dan blijft over de verklaring van vandaag op de terechtzitting. Dus eerlijk gezegd denk ik niet dat u tot het wettige en overtuigende bewijs kunt komen. Zeker niet het wettige bewijs als het gaat om feit 4. Is het gelukkig maar de uitspraak? Ja. Het is precies daarom dat we graag doen. Dus ja, ik ben heel tevreden. De cliënt is tevreden, dat is het belangrijkste. Maar ik vind dat de rechter het goed gemotiveerd had. Ja? Klassiek voorbeeld. Je shot haast nooit meer, maar de officier van justitie die hier de verkeerde plaknamen, wemplak, pleegplaats in de telestelissing opnam. Ja. Maar goed, verkeerd plak. Dan kan je dus net bewijzen dat het in dat plak weer. Want wie in een plak, dus dat is een vrijspraak. Okay, dus dan weet iedereen die weet dat het wel savier, maar ja, omdat er dan een fout maken is, dan gaat het net. En wat je vaak joggen, nou gaat het nou een heel gering feit, ja. Maar dat allemaal wat ernstige feit geen zo. Dan zou de officier dat trouwens wel wie zich maar stel dat er dat net docht, dan krijgen wij alles door de zinnen. Ja. Dat wij de rechter, dat wij het lef hadden, dat de rechter daarop wist wat terug is, wil ze in feite zeggen, maar ja, waar had jij nou de fout maken? Ja, Geke, Tjalling, goedemorgen. Wij hebben de zitting in Assen erop zitten. Wij komen nu weer die kant op. De verwachting is dat het 12:30 zal zijn, dus je mag ons met de lunch verwachten. En de mannen van Omroep Friesland die komen ook even mee. Dus ja, hou daar maar rekening mee als dat kan. Is dat het wel? Zo denkt van nou ken ik het broekmaatje van een vormfout. Maar maakt dat eigenlijk wel dwaan? Want ik scoffeer daar mooi de slachtoffers. Nee. Oh nee, absoluut net. Nee. En dat zal mij net in dank aannomen worden, maar dat is juist mijn taak. Als er een sprake is van een procedurefout, dan betekent dat dus dat de politie bewijs vergaren had op een wijze die net conform de wet is. Die wet hebben we net van niks. En die wet geldt voor iedereen. Dus ik voor de verdachte. En daar moet de politie zich ook aan houden. Dus het is juist mijn taak om het in de rechter te zetten. Van, ja, het bewijs luidt er wel, maar het is op een verkeerde wijze tot zo'n komen. Ja, maar het wil je taak wezen, maar nou ja, daar zit dan, daar zoekt bij mij tenminste, dan werd die twijfel zitten van, maak ik je nou wel een broek van? Ja, maar op het moment dat ik die taak net goed uitoefen, want ik heb dus een heel eenzijdige rol, namelijk het belang van de verdachte. De officier het de orenkant, als het ware. En dan krijg je een evenwichtig beeld. Maar op het moment dat ik denk van nou ja, in dit geval, ik scoffeer de slachtoffers, let ik dat maar net dwan, dan krijgt dus de rechter een heel eenzijdig beeld. En wat krijg je dan? Dat politie de wet net toepast, dus in strijd met de wet ontwerpt, en dat hij de volgende keer denkt van nou ja, dat doe ik weer. Maar dat is een hellend vlak. Dus het is mijn taak, in het belang van de rechter, om dat onder kaak te stellen. En dan is het onder de rechter om te zeggen van ik doe er wel wat maar, of ik doe er net wat maar. Maar het zou een vormfout van mij wezen op het moment dat ik daar niks van zeg. Je is er heel technisch mee om eigenlijk.
Ja, De schakels die gevoel uit. Ja. Ik heb het gevoel wel, maar op het moment dat ik aan het werk ben, mag ik daar net aan denken. Want op het moment dat je dat doet, dan hou je maar dingen rekening. Waar ik van sis, van daar mag ik geen rekenschap meer houden, want dat beïnvloedt het werk in negatieve zin. En dan vind ik dat ik dat net goed wan ken. Dus 100% inzet, maar zonder Ik kan je gevoel. wel voorstellen dat mensen daar soms wel eens wat raar van zitten te zien. Ja, maar de rol van een advocaat, zeker in het strafrecht, is sowieso een hele moeilijk uit te lezen rol. Een moeilijk te begrijpen rol. Dat hebben wij de oude tijd meer dan ooit ervaren. En dat begrijp ik wel. Aan de andere kant, ik ben ervan overtuigd dat die rol heel wezenlijk is voor de rechtsstaat, voor het strafproces en voor de goede rechtsgang. Dus ik begrijp wel die emoties. Zit er nooit rekening mee houden. Maar voor de inhoud van mijn werk zal ik daar geen, mag ik daar geen rekening mee houden. Heel goed mij, de manier waarop je daar in de rechtszaal over praten. En dat kan je wat diplomatieker verpakken, maar de verweren zal hetzelfde blijven. Nou is het wel zo, dan neemt het voorbeeld van Robert M. en ik heb het wel eens vaker zijn. Doe ik bij de voorbereiding van die zaak Dwaandewier een hele dag die stikken lezen, dat koor ik net. Maar op zich, ja, het feit dat er dus ellende jongen wordt, jet wordt, dat je dat mooi maakt, dat je daar een beeld van krijgt, ja, dat is wel deel van uw vak. Nou, het is hoe mijn arbeidsplezier, zeg maar, bedrijven. Ik leer de fleurige dingen, zeg maar. Ja. En nou, skiest. Nou, ik wel. En laat ik het vooropstellen dat een heel groot pad van uw werk is ik fleurig. Wij maken, en dat is toch wel een verschil met een rechter of een officier van justitie. Waar wij maar te krijgen, dat is de verdachte. Ja. En daar zitten hele kleurrijke personen bij. Dat zijn soms prachtige mensen. Soms ik net, maar daarvoor ben het meesken. Hè. Soms is er een klik en soms is er een minder goede klik. Dat haal je altijd. Maar het ben wel het meesken. En wat je nooit ziet, maar nu wel, prachtig, de verkeerde plaatsnaam. Ja. Maar dat wijst Nee, want die officier had er gewoon helemaal niks aan gedaan. Want die dacht dus inderdaad van ze zijn er al geweest. Ik heb al een schrik aangeboden. En de medische reden is de enige reden. Dus dat gaan we gewoon even snel regelen. Dus die had er gewoon helemaal geen zin in. Dus dat hebben ze niet gewijzigd. Dus ja, dat werd een vrijspraak. Ik ben grootgebracht in een huishouding waarbij mijn hart en mem in mijn beleving zuinig waren. Die gooiden het geld net door de balken. Die en datgene wat net zakelijk was. Die sparren een soort. Twee keer een oren tijd als nou. En dat is ook altijd het idee die bij mij libben, namelijk conservatief besteden. Net de volle geld uit Jan, spar je zo vol mogelijk op een spaarrekening, dat weer goed. Goed tien verhoor je, het Sint-Wurg. Ik werk, mijn vrouw werkt, we hebben een huis, we hebben wat luxe. En net extreem, maar je hebt wel wat luxe, dus je hebt ik wat meer te besteden. En ik merk om mezelf, en dat is misschien een minder eigenschap, maar ik merk om mezelf dat je daar toch volle makkelijker met geld omgaan. En dat is natuurlijk makkelijk praten, want nu zitten er misschien mensen naar de televisie te zien die minder te besteden hebben. Ik denk die van de God het makkelijk praat. Maar goed, Tinno een keer zo. Ik denk daar makkelijker over. En ik vind nog altijd dat ik heel rustig daarmee omgaan, maar je doet het wel makkelijker. Maar ik vind eigenlijk dat ik dat net op mijn ben oorbrengen moet. Mijn ben zo'n eigenlijk de wereld van mijn huid en mem weer oorbrengen maken. Dus dan leeft ze verkeerd voor op dit stuit. Nou ja, dat is natuurlijk inherent aan de situatie. Maar het moet net vanzelfsprekend wezen dat hij een auto had en mem een auto had. Maar het net vanzelfsprekend wezen dat je op vakantie kan met de boot. Het moet net vanzelfsprekend wezen dat je boetje kan in de tuin. Wilst er een heel soort mensen niet in zijn tuin hebben. Dus dat soort dingen. Ik vind het prachtig dat het er is. Maar mijn ben... Zo'n, en we hebben ik wel eens zo, mijn vrouw en ik, zo'n net idee hebben dat dat erbij is. Nee, het moet verzinnen worden. Dit programma heet Moreel Kompas. Heeft al een bepaald moreel kompas? Nou, je staat op een bepaalde manier in het leven, vanzelfs. En in het werk, maar ik privé. En ja,
Of dat nou een moreel kompas is, ik vind dat een heel dreig woord. Ja. Maar is er bepaalde regels of zo? Van, nou, dit is voor mij een rug. Zo bij mensen die laten herinspireren door de Bijbel. Ja. Of door horen wijsheid. Nee, dat heb ik op zich net. Ik ben net gelovig, grutbracht en ik ben het op dit moment ik net. Maar je wordt wel op een bepaalde manier grutbracht. Maar bepaalde regels, je houdt men die je wat maai, vreun, bekend. Wat hebben ze daar maar, joh? Nou, ik ben op zich, ik ben grutbracht in een huishouding. Nou ja, een rustige huishouding, dat ik het zo zeggen. Daar weer geen, net een huishouding, maar een soort ellende. Nee. Helemaal net zelfs. Dus als ik denk om mijn jeugd, dan denk ik daar maar een heel soort plezier en wil en waarom. Ja, maar wat zou hem had je daar van dit doet wel en dit doet net? Precies, wat die weer wel rechtlijnig. Ja. En dat is er nog. Ja. En daar pik je natuurlijk wel wat voor mij. Ja. En uw mem zit weer oors in elkaar, daar pik je dan ik wel weer wat voor mij. Nou, misschien ben ik een mix daarvan. En wat de goed is tenminste, ben ik een mix daarvan. En dan neem je dat mee. En dat rechtlijnig in die zin van, er zijn wel regels waar je aan houden moet. Nou, dat jou ook niet ben ik bij mij. Dus je moet er vrij wezen. Ik ben een groot voorstander van om zo vol mogelijk vrij te wezen. Maar wel binnen bepaalde kaders. Nou, dan kom je weer waarom in het werk. Dat is precies wat mijn werk inhoudt. Namelijk wel vrijheid, maar wel binnen bepaalde kaders. En ga je daar doorheen, ja, dan sta je bij de strafrecht. Dus de mensen die binnen rond de dag van Jood, binnen ze heel actief in besturen, verenigingen, commissies, stichtingen, neem het maar. En die hebben zich dus ontnota heel wat inzetten voor, nou, laten we maar zeggen, de meerskip. Ja, in de breedste zin van het woord. En dat kan gaan om iets wat maar de Tweede Wereldoorlog te krijgen, dat kan gaan om een zielvereniging of neem het maar. Dus in de breedste zin. En dus dat heb ik dan wel mooi gekregen. En ik vind dat belangrijk, want ja, als dat er net is en net in dottert, ja, dan krijg ik een hele dere meerskip. Ja, dus gebeurt er niks. en het kan altijd meer en het kan altijd minder. Iedereen moet dat maar op zijn eigen manier invullen. Maar ik denk dat u bent dat van u mij krijgen zullen dat ik wat is werd om te denken maken. Ik zet er nog even een touwtje hingen, zoals het me even beter houden willen. En als het de gek giet, wat net giet, maar dan stuur je het omheen. Dat kan je zielen? Nou, dat is niet. Als je hier maar altijd weer in de ellende van oor zitten, was je er net depressief van? Nee, daar heb ik geen last van. Ik word er net depressief van. Sterker nog, ik vind het mooi. En natuurlijk, die ellende is net mooi, maar het is wel mooi om je te helpen. En de vraag is natuurlijk, is dus je cliënt degene die verantwoordelijk is voor die ellende? Dat is natuurlijk de primaire vraag. En dat is natuurlijk net altijd zo. Soms wel. Maar dan ben er nog een heel soort orenonderdeel waar je de cliënt maar helpen kan. Maar adviseren, maar gesprekken vieren, hem voorbereiden op de zitting. Eventueel contactenbeziekje te lezen, maar meestal werd de contacten maar lezen wel. Dat kan soms ook een slachtoffer wezen. Dus wij hebben een hele brede rol. En nee, dat vind ik prachtig. Yo. Ja, ik zou nu wel beter worden. Dus ondanks die 4000 heetmails, heeft het wel aardig van elkaar. Ja, er zijn 4000 mensen die mij wat minder tawenskje, maar altijd bij 4000 bloot, dan heb ik daar nog vrede mee. Dus die kennen mij net persoonlijk, dus ik heb er verder geen last van dat mijn privé beïnvloedt. Nee. Het is prachtig zielenswaar. We staan hier in een besgroentje.